ben Benno Hermans. Ik speel tuba bij Bijengeschravel. We zijn vanaf 1997 voor Bijengeschravel. En sinds 2007 ben ik de voorzitter van deze club. Daar zijn we vrijwillig voor aangewezen. Ik ben Frans Germain. Ik ben nu sinds 2001 vorige dirigent, daarmee stopte werd ik een beetje geconverteerde dirigent. Of muzikaal leider noemen ze dat. Leider met een lange ijzer. Ja, dus, meestal. Ik ben Erwin Hermans, ik heb het tekstje van Frans mogen overnemen als muzikaal leider. Ik ben sinds 1990 ben ik al bij de kapel. Van tevoren worden we hofkapel. We zijn inderdaad, nu ben we in 1997 zijn we samengekomen. Dat was een kapel van de korfbalvereniging destijds. Daar hebben we iedereen nummertjes op de partij gezet en we zijn gaan spelen tot we tijdens die carnavalsmiddagen ook van alles hadden. Toen hebben we uitgebreid naar de maandag. En wie 14 leden hadden en de hofkapel had 20 leden, hebben we gedacht, och, een goeie was er weer één. Door vandaan tot de naam Bijengeschravel is gekomen. En via gewoon eigenlijk de gans carnaval met de AMIVeur. Van zittingen in januari tot aan carnavalsdinsdag. En dit jaar hebben we voor mij het hoogtepunt dat ik prins ben geworden van de Schleiburg. En we gaan altijd met deze club, gewoon voor altijd met de carnavalsvereniging met die dag. En nu is het geweldig natuurlijk dat deze club met mij met gaat, of met ons met gaat. Dat is echt een hoogtepunt voor ons. Ja, ik vind het, moet zeggen, voor ons is het is ook het speciaal. Als een prins binnen je eigen club hebt, dan je hebt het wel ook doordat je drukker. Prins is natuurlijk nog veel drukker, maar we moeten dan toch net beter voor de dag komen als dat voor normaal. We komen altijd wel goed voor de dag, maar nu extra goed. Hè. Dus, en Chambers heeft een goede club, want het is de tweede prins die we hebben. Wilfried Hense Peter destijds, dat is nu een paar jaar geleden, ik weet niet, 2007 is er prins geweest. En we doen dat meestal met leden die niet zo goed spelen, en hoeven niet veel aan hebben. Die zetten we dan vervolgens in de Rood van Elf, dus ik verwacht dat Benno ook volgend jaar naar de Rood in gaat. En zo doen we dan het muzikaal niveau weer gaat hoger opzetten. Dus als er een tuba-speler is dat Benno denkt te kunnen vervangen, bij deze melden gaan. Ja, het is wie ik zag, ze steunen me op en top. Maar we hebben nog het voordeel voor Wilfried moest ik altijd met het muziekprogramma ook de muziek met schreef, de nummertjes nog eronder zitten. Dat was de enige in de kapel die ik op nummertjes schreef. En met schuiftrombone. En heel speciaal een schuiftrombone en dan moet nummertjes ook een trompetpartij hebben en het speelt toch goed. Dus dat is hartstikke knap. Zo hebben we eigenlijk allemaal van die mensen in de Zuid-Harmonie die allemaal op een speciale manier toch hun eigen ding in elkaar. En vooral heb ik trouwens nog een oud prins erin zitten. Nee. Oh, Die hebben we net zo'n beetje gekregen om de Rood van Elf. Tip voor volgend jaar. We hebben ook twee doelen als kapel, dus ik vind het wel belangrijk om te zeggen. Het is lol en plezier natuurlijk tijdens carnavalsdag, maar daarneven doen we ook altijd de zittingen opluisteren, waarbij een vast onderdeel is, de bejaardenzitting. De zitting op Zevenbronnen, die is helaas gaat niet door en ik moet zeggen, persoonlijk vind ik dat wel jammer, want als ze juist wat een genoegdoening die lui eruit horen, maar zou ik ook willen vragen aan Viva en Video op dit moment van, zet die zitting maar weer erop, weer komen Gerbozen.